is al laat, het is al 6:30 dat we de vlog open doen. We zitten dan de buren. We gaan naar richting de dokter. Nu voor mij, want ik ben niet ziek. Ik ben gewoon gaan werken vanmorgen. Dus ik ben totaal niet ziek. Maar onze kleine Pruts, die is wel ziek. En daarom gaan we naar de dokter. En omdat ik van, ja, niet even kunnen filmen heb, want ik heb een halve dag gewerkt, dacht ik van, kijk, laten we toch een paar stukjes proberen te filmen daarvoor. Dat we toch een beetje een vlog hebben voor jullie, want anders hebben we die zwart scherm. Dus en nu gaan we naar de dokter. Hij hoest, hij heeft een beetje koorts, dus we gaan eens kijken wat we kunnen doen met de dokter. Ik heb ook kans op de gsm staan van alle gegevens, dan moesten ze dat vragen. Dus daarmee. Maar hij is wel moeier dan anders, dus we moeten ook een mondkapje opzetten op het in het ziekenhuis. Dus, want het is waar we moeten zijn in het ziekenhuis. Dus dan moeten we ook een mondkapje op. Dus dat gaan we ook sowieso doen. We staan aan de lichten, het is rood licht. We lopen nu hier. We zijn bijna bij het ziekenhuis. Ik denk dat we op tijd zullen zijn, hoop ik. Alles in stond dat we op tijd zullen zijn. Ik weet het niet. Hij hoest wel heel veel gehoord, maar het valt nog mee op redelijk, want zelfs gaat hoesten zijn hand tijd. Dus ik ook fit in eigenlijk, want eigenlijk wil ik dan liever wandelen, maar dat is heel te gevaarlijk om te wandelen. Dus dat gaan we niet doen. Ah, jongeman. Ik ga hier afzetten. Ga maar alleen naar de dokter, Nee, dat gaan we niet doen, hè. Daar zijn veel te klein voor. Als ik dit op TikTok zou moeten zetten, dan zou heel veel mensen dat geloven dat ik die alleen heb afgezet. Dus, dat gaan we niet doen. Totaal niet. En daar is het ziekenhuis waar we moeten zijn. Dus we gaan even naar binnen. Dus we gaan even proberen dat daar was 9:45. Oké, 9:45 is daar. Dus naar daar. En hij is nog steeds 9. Dus we gaan weer naartoe. Nog een beetje tijd, dus we. Dus kijk, hier is dat waar we moeten zijn. Hier moeten we zijn. We gaan weer naartoe. Wachtruimte. Zieke kindjes. En de kindjes. Dan gaan we dat plaatsen. Hier staat om zes van die speeltipputen. Voor de kindjes. Hier, kijk. Dat kan je wel aan. Dit is hier te spelen. Ik ben eens benieuwd wat de dokter gaat zeggen wat hij heeft. Ik zeg dat hij heeft koorts. Ik heb hem gemeten, maar zijn alles wat hij koorts heeft. En ja, hoesten. We moesten zo een mondkapje opzetten van het ziekenhuis hier. Dat moet, maar het is wel kei warm. Dus ik ga even mijn kleren uittrekken. Nee, niet volledig natuurlijk. Hè. Zo. Ik heb ook van die stickertjes gekregen die we nu niet zal hebben. Het zit niet warm. Die straks toch uitdoen. Ja, dat is voor dat het donker wordt natuurlijk. Ja.
Voilà. En nu gepakt. We mochten helemaal uitkleden, dus. Met deze. Gaan we dat doen gaan. Dit hebben we in de vlog. Zo, hij is helemaal uitgekleed. Zo, wij mogen terug naar huis. Het is mooi dat we hier nu zijn. Prachtig. Maar die dokter hadden we niet open. We gaan maar buiten. Ik dacht, Eddie gaat automatisch open. Leek dat dus niet zo te zijn. Dus je die open duwen. Ja, maar ik kom hier niet vaak. En dat is ook omdat je nooit vaak moet zijn. Hè. We moeten laten staan. Dus ik ga wel langs de Witte Molen. Dat kan ook, maar het is echt al dom. We moeten buiten. Ziet er eigenlijk een verschil van daarnet. Dus. Het valt wel mee. Hij mag maandag terug naar school. Maar maandag mag je gewoon terug naar de crèche. Het is gewoon een hoest. Ze moeten antibiotica pakken en alles. Ze moeten nog een ding vinden. Een apotheker. Dus dat moeten we nog vinden. Dus mondkapjes moet ik gehad. Voilà. Dus alles voor de veiligheid natuurlijk. Dus een apotheker. Waar kunnen we die vinden? Want die moet zijn medicamenten natuurlijk kunnen pakken. Ik is naar je papa gaan bellen. Ons vloeivestje aan, het is ook koud buiten. Dus dat valt wel mee. Ik ga daar eens aan je papa bellen. Om te vragen voor de apotheker. Hij is heel flink geweest bij de dokter, dus dat is wel goed. Maar we gaan hem niet vinden bij de dokter zelf. Ja, dat is privacy van mijn kleine man. Ik moet niet weten hoe en wat alles eruit zit. Hè. Dus. We lopen nu hier zo. Pas zo. Dan gaan we eens een keertje bellen. Ik ga vragen voor de apotheker. En alles uitleggen. En hij zit gewoon in een buggy. Zijn bladje vast. Zeg ik papa, omdat ik dat zo begrijp. Het is mijn broer, zie mijn papa. Maar ik spreek altijd als mijn hem erbij is in kindertaal. Ik kan er niets aan veranderen. Zoals we zijn nu al terug waar we begonnen zijn. Dan ga ik op het gras zetten. Zo. Want die rijden auto's. Hè. We gaan nu naar de apotheek van Wacht. Dat is de eerste keer dat toe. Dus ik vind het wel spannend om eerlijk te zijn. Dus we gaan helemaal hier daarheen. Met de apotheker en hij zit hier. Goedenavond. Dus ik vind het wel spannend. Dat is de eerste keer dat we dat gaan doen. Ik heb daar trouwens eventjes een TikTok op. Dat is echt grappig. Ze kijken allemaal massaal. Dus we gaan zijn medicamentjes daar halen. Dus we gaan eventjes binnen. En nu lopen we hier. Ik heb al zijn medicamenten. Ik kan straks even laten zien welke medicamenten hij heeft. Ik word wel gebeld, dus we gaan eventjes oppakken. Anders gaat dat blijven rinkelen. Ik vind het toch altijd een klein beetje eng als je zo buiten zit op straat, zo, het is donker. Ik vind het toch altijd een klein beetje eng. Maar ja, kijk, maar we moeten, hè. Ik kan niks anders aan doen. Dus. Toch altijd spannend. Ik kom omdat er heel veel donkere plekken zijn eigenlijk hier. Daar. Ik heb als geen donker, ik zie dat eerlijk toe. Dus. Ik ga straks nog mijn tante bellen, mijn zus, om te laten weten dat alles goed is. Dat ze niet ongerust zijn voor niks. Omdat we veilig thuis zijn. Dus. We zitten daar achter, dus echt. Dus.
Je zou wel goed moe zijn. Ik kan ook gewoon niet anders. En loopt hem dan. Monk. Helemaal alleen aan het wandelen. Ik ben goed bezig. Nee. Hallo. Als je eenmaal weg met de buggy. Dus dit zijn de medicamenten die hij moet pakken. Dat zijn deze. En deze. Dus vond je dit een leuke video? Dan zeker duim omhoog. Vergeet niet te abonneren. En morgen zijn er.